Nee, dat is een kunstwerk. Toen de metro werd aangelegd, hebben ze van de gelegenheid gebruik gemaakt om gelijk ook een schuilkelder te maken voor het gemeentebestuur, zodat die in tijden van nood hun functie uit kunnen blijven oefenen. Maar die hebben natuurlijk ook frisse lucht nodig en dan moet ook weer vieze lucht afgevoerd worden. En dat leverde een paar rare pijpen op in de eerste tekeningen en toen werd bedacht dat dat een kunstwerk moest worden om een beetje te maskeren wat daar eigenlijk onder zat en om het wat aangenamer qua uiterlijk te maken. Dat is dit kunstwerk. Ik kan me voorstellen dat je het niet als kunst herkent, want in de gemeenteraad zijn ongeveer 10 jaar na de bouw vragen gesteld of er niet een kunstwerk op die lelijke luchtbehandelingsinstallatie gezet kon worden. Het antwoord was uiteraard, het is een kunstwerk. En het gemeenteraadslid de vragen gesteld had, wist toen geen raad meer mee en toen is het verder zo gebleven.